Kevin, ik weet totaal niet wat het is, maar we hebben het! Ja. Blij, dat happy! Dat zit in die wc-pot of wat? Ja, daar staat hij onder die rand. Een beetje weggetukt, maar ik heb het gevonden. En er staat op... MX-10 basis. Weet jij wat het is? Ja, nee. Het staat er. Ik heb nooit scheikunde gehad. Ja, maar... Kevin, trouwens, er zat nog wat anders bij. Er zat nog wat anders bij, Kevin. Wat dan? Maar ik denk dat jij dat interessant gaat vinden, Kevin. Ik denk dat jij dat leuk gaat vinden. Wat is kijk het? Kijk eens. Tada! Wat? Ja, dat zat er ook bij. Kijk uit daarbij. Moet jij hem hebben dan? Ik hoef hem niet. Ja, ik hou hem vast, ja. Hier, oké, go. Misschien heeft iemand explosieve diarree op deze wc. Ja, dat zou natuurlijk kunnen. Moet ik mijn hand hier nou nog insteken? Ik wil dat niet. Ja, ga even kijken of er wat in zit, Kevin. Ik heb het twee keer gedaan. Er zit niks in. Ik ga even mijn handen wassen. Loser. We got it. Okay. MX-10 basis. Ik zou niet weten wat het is, maar we hebben het, Kevin. Oké, hou het goed bij je. Ja, ik stop het bij me. Ik stop het hier zo. Er kan er niks mee gebeuren. Is het verstandig om hier te blijven chillen in deze wc? Of hebben we zoiets van, laten we vooral lekker naar buiten gaan? Ja, het stinkt hier, dus ik ga eruit. Ja, maar dat is toch allemaal volledig jouw schuld, Kevin? Jij bent degene met je handen in de wc. Maar ik niet. Waarom zou er een of ander energiedrankje of zo... Waarom gaan mensen dat onder de wc-rand plakken? Weet ik het. Ik heb nog nooit iets in de wc-pot... Ja, dat is trouwens wel waar. Ik heb wel af en toe dingen in de wc-pot verstopt. Dat wil ik helemaal niet weten, idioot. Ja, maar Kevin, niet gaan. Kom, blijf hier. Waar gaan we naartoe? Wat ik wil? Ik wil de weg van die wc, maar je moet uitkijken, dat beest kan hier ook nog rondlopen. Ja, maar jij bent degene met de gun. Oh, wacht even, trouwens. Jij hebt ook een gun. Ja, ik heb ook een gun en ik heb net even kogels zitten tellen. Ik heb al mijn kogels nog steeds. Ik heb niet op jou geschoten de vorige keer. Dat je dat even duidelijk weet. Kevin? Als jij niet hebt geschoten... Ja? Dan moet het dat beestding geweest zijn. Ja, maar die schoot op mij en toen raakte die jou en toen werd jij boos op mij. En toen ja, zand erover. Ah, goed idee. Ik krijg zand erover. Hele grote berg. Kevin, waar gaan we naartoe? Ja, gaan we naar buiten? Ik vind het eigenlijk wel fijn hier, maar goed. Waar wil jij naartoe? Ja, waar wil ik naartoe? We kunnen hier niet blijven. Het is hier heel gezellig, maar het is hier niet veilig. We hebben gezien waar hij met wat het beest de vorige keer kon. Hij kan door alle ramen kan die heen schieten. We moeten een plek zien te vinden waar we veilig zijn en waar we ook die anderen eventueel kunnen onderbrengen. Want die moeten nog wel ergens rondlopen. Die zijn nog steeds ergens. Nou, als ik denk dat ze allemaal zijn opgevrijd. Of weet ik veel wat er met ze gebeurd is. Ja, maar zolang we geen botten vinden, zolang we niks van ze terugvinden, weten we niet wat er met ze gebeurd is. En zolang we dat niet vinden, heb ik hoop dat ze het overleefd hebben. Oké, prima. Maar het wordt donker, dus dan ga jij voorop. Ja, maar... ik wil niet. Go. Ja, ga voorop. Jij hebt... Oh, nou oké dan. Jij hebt de grotere gun, maar ik ga wel weer... Gadverdamme. Het regent. Ik ga terug naar binnen, Kevin. Fuck deze shit. Jij bent bang voor een beetje regen. Ja, maar anders word ik nat. Ik wil niet nat. Nou oké dan. Oké, go, maar waar gaan we dan heen? Wat is ons plan? Wie zit daar? Wat waar? Zie jij ze niet? Zie... Daar. Oh, daar. Daar! Kevin, wacht op mij! Ik kom eraan! Ja, jij gaat voorop. Dat was de deal. Oh ja, dat is waar ook. Is dat voor onze groep? Jongens! Jongens, wat moeten we hier nou mee? Ja, ik weet het niet, man! What the fuck? Haal dat ding daar! Haal dat ding daar! Blijf daar! Hé, jongens! Jongens! Hey! Jongens, waar de fuck zijn jullie geweest? Waar de fuck zijn jullie geweest? Waar waren jullie? Waar waren jullie? Jongens, voorzichtig, is het niet een probleem. Nou, ik denk dat dit genoeg beantwoord. Holy shit! Oh god, nee. Wat is er met hem gebeurd? Wat hem gebeurd? Hij is zo'n ding. Vergeet je het niet vergeten? Ja, maar waarom hebben jullie hem daar beneden in die kuil neergegooid? We hebben gezegd, denk je, man? Ga erin voordat je verandert. En hij stemde ermee in en nu zit hij vast. Kun je weer een kogel door zijn kop jagen of zo? Nee, het is even. Dat heeft geen zin, Kevin. Dat weet je zelf ook. We kunnen het dommel een keer proberen. Ik heb ook een gun. Ik kan ook heel goed schieten. Nee, jij gaat nu niet je kogels verspillen, idioot. Heb je hem een gun gegeven? Hoe komt hij aan een gun, man? Luister, jullie hebben deze flapdrol achtergelaten. Ik was ook in mijn eentje, dus ik heb hem uit zijn cel gehaald. We zijn beneden in het riool geweest. Daar was zo'n beest, we zijn gaan rennen. Pas op, Lars, Lars. We zijn die high school ingerend, die school. En daar vond meneer een wapen. Ja, nou ja, ik dacht, hij kon me maar beter beschermen dan dat ik met twee wapens moet rondlopen. Hoe meer wapens, hoe beter. Wat gaan we hiermee doen? Want... Dat die grote kan nog komen en hebben we dit probleem.
We staan hier niet heel veilig ofzo. Ik zou op een god niet weten. Echt niet. Waarom laten we hem niet... Waarom laten we niet gewoon hier zitten? Hij kan het toch... Achteruit. Hij blijft hier toch wel zitten. Ja, maar we kunnen hem niet achterlaten. Dus er gebeurt er iets met hem en hij is toch wel een van ons. Ja, maar nee, op dit moment is hij niet een van ons, vrolijke figuur. Hij is op dit moment een van hen. En hij wil ons gewoon te pakken krijgen. En dan is het beter dat wij hem daar laten zitten voordat hij ons te pakken krijgt. Verdomme jongens, we moeten wel echt gaan bewegen, want hier hebben we helemaal niks aan. Ja, wat staan we er hier op staat te doen? Laten we een schuilplaats terugzoeken. We hadden de vorige keer een hele grote... Ja, dit was onze schuilplaats. Wat is er met onze schuilplaats? Ja, die is ontploft. Boom! Dat zie je wel duidelijk. Als... Hoezo boom? Ja, kijk dan! Waar denk je dat die twee kraters vandaan komen? Ja, maar het is altijd maar boom. Is er ook een ruimte waar geen boom geweest is? Waar we gewoon kunnen schuilen de komende tijd? Waar kunnen we heen? Waar zijn we? Die gevangenis is te gevaarlijk, daar wil ik niet meer naartoe. Nee, daar gaan we niet meer terug naartoe. Daar wil ik dat niet naartoe, dat is veel te link. We moeten een andere plek vinden, een betere schuilplaats. Joris, weet je wat, laten we terug naar het ziekenhuis gaan, man. Ziekenhuis? Ja, daar, ziekenhuis. Die daar. Ja, en ding. En wat doen we met dit ding dan? Achterlaten en morgenochtend opkomen halen ofzo? Ik heb... Auw! Achteruit, ik heb een idee. Ik laat een briefje achter bij hem dat hij moet komen. Mm-hmm. Waar we zijn. Het ziekenhuis is welke kant op? Richting het oosten of zo? Die kant. Daar. Die kant. Daar. Okay, als je gewoon op zegt die kant op, het dan staat is het daar goed. Gewoon. Je kunt het wel op hier zien. Hij weet wat het is. Als je erop zegt ziekenhuis, dan weet hij het wel te vinden. Tuurlijk weet hij wat het is. Ik ben daar samen met hem nog geweest. Ja, maar heeft hij dat ook onthouden, joh? Lijkt me wel. Ook nog goed. Ja. Ja, nou, ja, je weet het niet. Op dit moment pas op! Achteruit. Kijk dat toch eens een beetje. Auw! Kijk uit! Ik ben er klaar mee. Bijten. Lopen jongens. Gooi dat boekje, we gaan even gooi door. Dat boekje maar. Hey, nou, oké, kom, gooi die boek erbij. En go. Hoppakee, lopen. Jongens, hou, lopen, hoppakee, we gaan naar het ziekenhuis. Ik denk dat ding niet er alsnog uitkomt ofzo. Gaan we luisteren naar... Gaan we godsnaam luisteren naar Lars? Van alle mensen? Hey, hij heeft mij in leven even gehouden. Dat dus inderdaad. Het zou fijn zijn dat ze ondertussen een beetje respect krijgen. Lars. Ja, zoek het even lekker uit. Ik ga hier naar binnen. Naar binnen? Dat wil ik gaan doen. Jongens, we gaan eerst... Wat wil je dan doen? Buiten blijven chillen? Eerst even kijken in de... Holy! Ho, what the fuck is dit? Wat? Moet je zien? Wat dan? Kijk wat hier staat! Wat? Het is een of andere mega... Wat is dit? Een of andere megazoid pak? Ja, een of andere suit ofzo! Je kunt erin! Je kunt erin! Dit kan erin! Ik wil erin! Ik wil erin! Ik wil erin! Waarom? Nee, waarom ga jij erin? Hey, hallo! Hallo, voorzichtig! What the fuck? Doe normaal man! Ga eruit! Maar hij is zo leuk, maar hij doet het niet. Je gaat het op de lucht in de video. Ja, nee, maar hij is kapot. Jongen, hij is kapot. Ik ga kijken. Ik weet niet hoe kijk eens, knopjes. Ga dan maar hoe uit. Kom ik hier uit? Stiften, eruit. Hup. Zo ja, ja, ja. Ja, Sabbe. Wat bedoel je, hij doet het niet? Het... Dylan! Wat ben je voor een slag? De handleiding ligt hier gewoon. Dylan! Yo, kijk uit waar je ermee op richt. Kijk uit waar je het doet, Dylan. Ik ga er weer uit, jongens. Ik zit heel goed in dit ding. Nou, blijf jij lekker daar staan dan. Blijf jij lekker buiten staan? Jongens, check anders even die ziekenhuiswagens eerst. Nou, kom jij dan maar uit dat ding? Uit dat ding? Ik ga alles beveiligen met dat ding. Ga jij lekker daar spelen met dat ding. Ik vind het goed. Ik ga gewoon lekker in die ik ga deze wel besturen. Dit is wat ik kan. Ik kan ziekenauto's... Kevin! Ja? Kevin! Kom eens, Kevin! Kom! Ja, laat Dylan nou lekker spelen daar. Kijk eens eventjes. Kijk wat ik daar zie. Ja, een doos. Ja, een doos. Ja, een doos. Ja. Wat zit er normaal in dozen? Ja, spullen. Ja, dingen. Kan ik erbij? Ik kan er ook niet bij. Kan je niet op mijn schouders gaan staan of zo? Er zit niks in, Kevin. Hij is leeg. Oké. Okay. Hij is helemaal leeg. Oké. Okay. Er is nog een ziekenwagen. Maar daar zit die andere al in. Oké, nou laat hem dan lekker daarbij. Ja. Laat hem lekker daarbij spelen. Dan. Maar Kevin, stel je voor dat ze wat vinden daar, hè? Ja. Je hebt ze net gehoord, voor ons is Lars nog steeds gewoon een rare druif. Zij weten niet wat ik voor jou gedaan heb, Kevin. Nee, dus? Ja, dus. Dus. Heren. Ze beschouwen me nog steeds niet als een team. Hallo. Hoi. Heren, ik ga... Dylan, kom uit dat ding. Je ziet er niet uit op deze manier. Ik ga op onderzoek uit, jongens, in het pak. Nou, oké, ga maar lopen. Ik kom hier doei, dag Dylan. Dag Dylan, dag. Man. Weet je wat ik ga doen? Ik ga je binnen chillen. Dat is wat ik ga doen. Laat Dylan maar lekker buiten spelen. Ga je nou in je eentje naar binnen? Zonder ja, wapen, Dylan, blijf gewoon even hier, Lars. Niet zomaar weggaan. Ja, maar. Het is koud buiten. We moeten nog steeds bij elkaar blijven. We zijn elkaar al zo vaak kwijtgeraakt. De rest is ook weer weg.
En je loopt zonder wapen in je hand een gebouw binnen. Dat is dan... Ja, dat is wel een beetje dom eigenlijk. Ja, dat had ik eigenlijk niet moeten doen. Precies. Sorry, Kevin. Sorry. Ja, sorry. Je had gewoon nou ook al dood kunnen zijn of fucking gebeten door zo'n beest. En dan was je er nou ook heen. Dan hadden we jou ook in die kuil gegooid. Dat is waar. Ja. Precies. Ja. Maar ik heb aan de andere kant ook iets leuks. Ik heb net in die andere ziekenwagen heb ik wat leuks gevonden. Ik heb... MX-10 Antidote. MX-10 Antidote? Ja. Are you sure? Welke kleur? Nou, deze kleur. Rood-roze. Ik heb er ook één. Aha. Die hebben wij gevonden, Kevin en ik. Nou, eigenlijk ik. Kevin stond op de gang, want hij had geen zin om zijn hand in de wc te steken. Nee, vind je maar gek? Ik heb... Nou, nee, ik heb... We hebben gewoon een MX-10, Kevin. MX-10, en wat is dat? Hoe heet die? Dat weet ik niet. Er staat poison bij. Maar ik weet niet wat het is. Ik heb geen idee. Ik heb geen verstand van scheikunde. Mag ik hem bij me houden? Jij hebt een poison. Just in case. Jij hebt een antidote. Ja. En jij hebt een poison. Ik heb een MX-10 basis. Ik had het nog net lezen. Is het daar niet... Ik ben niet heel slim of zo, hè? Maar is het daar niet een soort... Ja, virus en een tegengif of zo? Ja, is dat het... Heb jij daar het virus? Geef eens even aan mij. Geef eens even. Laat eens even zien. Oh, je wil een slokje? Nou, nee, ik hoef geen slokje. Ik wil het gewoon zien. Even kijken. MX-basis. Meneer heeft verstand van antidotes, hoor. Dit is dus de basis. Nou, dit is de antidote. Dit is het final product. Wat we hier hebben. Maar dit is dus een onderdeel, lijkt het wel. Oké. Gok ik dan. Maar waar de fuck hebben jullie dat vandaan gehaald dan? Ja, die hadden we gevonden in een school. Maar het zat in een geplakt. School? Het zat geplakt doet onder dit in een wc. School? Ja, geen idee. Het zat geplakt onder een wc-bril. Dus degene die dit heeft gedaan, heeft iets te maken met die school of zo? Want hoe de fuck zou dit ooit bij die school moeten komen anders? Of ik heb geen idee. Een hele wild guess, maar dat misschien de vader of zo van een kind dit allemaal heeft veroorzaakt en... Dat hij het antidote is op de school van het kind. Wat de fuck komt daar aan? Wij zijn het weer. Ik heb hem opgehaald. Kom. Waar staat die zoet? Is dat voor de deur? Oké, mooi zo. Ja, jongen. Laat hem alsjeblieft daar staan, dat ding. Hey, jongens, die zoet. Jongen, dat ding is geweldig. Het schiet wapens af, joh. Ik denk dat met zo'n ding kan je vast wel zo'n beest in ieder geval wat schade aanrichten. Ja? We hebben zojuist een tegengif gevonden. We hebben een tegengif opgehaald. Tegengif? Ja, antidote. MX-10 antidote. Maar hij is weer helemaal bij zin, hè? Ja, Duffy. Duffy. Praat eens. Duffy. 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 Hallo? Hallo? Ah. Ja, hij is een beetje. Hij is er weer. Wat doen wij hier? Ja. Dit is onze nieuwe basis. Ja, het is weer gebeurd en ik heb je zojuist opgehaald bij jou, bij je gat, zeg maar. Hè? Oh my god. Maar ik voel me echt heerlijk gewoon op het moment. Ik voel me gewoon, ja, herboren. Ja. Of wat? En wat gaan we ermee doen, jongens? Want wat gaan we ermee doen? Doe die kruis weg. Jongens, we vergeten de point hier. Ik heb hier een antidote. En hij is toch ziek? Oh, ziek, Joris. Dit is antidote waar we de vorige keer ook iemand mee genezen hebben, toch? Of was dat niet zo? Joris, je kan toch niet zomaar iemand een antidote in zijn kop douwen? Niet? Heb jij verstand van tegengiffen dan tegenwoordig? Ben jij een dokter? Nee, ben jij een dokter? Nee, precies. Daarom kom ik hem ook geen spulletjes in zijn mond, zodat ik weet wat het is. Ja, leuk. Ik zou liever wachten totdat het wat donkerder is buiten en deze meneer ook weer vreemd begint te doen. Want anders gaan we kijken of het echt werkt. Anders geven we hem een drankje en dan moeten we nog maar een hele dag afwachten of meneer genezen is. Cool dat boy. Is een hele goeie. Ik voel me gewoon goed, hoor. Maar wat doen we dan? We blijven de rest van de dag laten we even gaan verkennen hier. Want wacht, zijn jullie niet doorgelopen? Ik zit er niet zo'n beest hier binnen of zo. Ik heb de hele nacht buiten gestaan met het pak en rondgelopen. Jullie hebben hier gewoon lopen land te vanderen? Nee, we zijn echt net binnen of zo. Nee, Dylan, nee. Hele nacht. Dylan, jij was buiten aan het spelen. En wij waren bezig met... Ja, buiten aan het spelen met je mooie pak. En wij waren bezig met zware, ingewikkelde chemie. En wij denken dat we dat gif hebben. Maar Dylan... Het is goed, Dylan. Kreeg je die kunst niet op elkaar? Doe eens even normaal. Ja, maar je kan er niet zomaar iemand een antidote in pakken staan. Guys, stop er maar even mee. We kunnen het beste gewoon even dit fucking gebouw gaan ontdekken ofzo. Ja, zo. Nou, go dan. Daar is een trap. Ga jij die kant op, ga ik deze kant op. Ik blijf buiten, zoek het uit. Is goed. Ja, ga jij lekker buiten. Ik ga gewoon mee. Duffy, Duffy, jij met Joris mee. Ik heb geen gun.
Jij ik heb niks. En dat is maar goed ook. Nou, ga jij ja. Joris mee, Duffy. Ik ga hier met Kevin mee, want Kevin is de enige die ik vertrouw op dit moment. Kevin, ik heb hier... wat is hier aan de hand? Ik heb hier een soort kamer met kistjes en bedden. Dat komt me ergens vaag bekend voor, Kev. Ja, hier, hier ben jij geëindigd, of niet? Dit is waar ik opnieuw wakker werd. Dit is waar al die ellende begon. Als ik dan gewoon hier blijf, dan eindigt de ellende misschien hier ook. Nou, kijk maar een idee. Ik zou er niet op hopen. Hoe ga je naar eten komen dan? Ja, dat weet ik niet. Nee, precies. Nee, dat is een probleem. Trouwens, Kevin. Ja, wat? Dat eten van de vorige keer, hè? Ja. Gaan wij dat verdelen onder die andere figuren? Of houden we dat voor onszelf? Nee, ik ga niet op een strootje gaan. Ik wil er eens brood voor maken. Maar ik weet niet hoe dat moet. Dat klopt niet. Dan vrees ik dat... dat we... houden dit er even voor onszelf. We houden het voor onszelf. Kevin. Volgens mij is Dylan weer bezig met buiten in zijn autootje aan het spelen. We moeten gewoon zorgen dat we dingen vinden hier. Ja, is goed. Oké, wat zit hierachter? Lab. Dat op dat deur. Een lab. Lab. Oké. Dat klinkt als iets waar iets kan liggen. Zoek overal. Wacht eens even. Ja, wat? Laboratorium? Ja. Chemicaliën? Ja. Tegengiffen? What the fuck is dit hier? Een lab. Een lab? Wait, en dat hebben wij gevonden en jullie niet. Ja, aha. Leuk. Het gaat erom dat het gevonden is. En niet wie het gevonden heeft, maar... Dus we hebben nou... Wacht. Komt hier dan dat fucking virus vandaan of zo? Ik hoop niet. Maar ik heb hier wel een kistje gevonden. Dit er iets in? Ik durfde hem niet open te maken. Oké, ik heb iets gevonden, jongens. Wat is het? Wat dan? Ik heb hier het MX-10 supplement A. Oh ja. MX-10 supplement A. Geef eens even hier. Laat eens even zien. Alsjeblieft. Ja. Laat het niet vallen, hè. Nee. Kom goed. MX supplement... Wat? Dus, wacht. We hebben nou MX-10 basis. MX-10 supplement A. Moeten we dan nog meer dingen hebben of zo? Het supplement B of zo? Ik heb geen idee. Hoe moeten wij dat dan weten? Wij hebben geen verstand van chemie. Ja, ik toch ook niet. Ik ben hier gewoon maar... We proberen toch gewoon zo ver mogelijk te komen. Waarom zit iedereen de hele tijd af te katten, jij? Dat zal wel weer aan mij liggen. Weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon lekker verder me zoeken. Ja, dan jullie dan lekker daar met je laboratorium blijven spelen. Ja, maar laat nou. Ja, doe dat lekker. Ga lekker de dingen zoeken of zo. Blijven jullie lekker daar. Doei. Ja, ik ga spulletjes zoeken. Dat is wat ik ga doen. Hier was ik net ook al... Dit herken ik gewoon, jongens. Ik herken deze toko. Hier ben ik eerder geweest. En ik wil hier eigenlijk helemaal niet zijn. Oké, jongens. Voorkant. Hier kom ik er ook net vandaan, of niet? Was ik nog hoger? Kan ik toch een trap op? Hey Kevin! Nou, jij bent weggekomen. Ja, ik loop rondjes. Ik moet even de trap zoeken. Er was een trap naar boven. Dat weet ik 100% zeker. Waar is die krul mee bezig? Ja, maar wat is hier raar aan het doen? Lars, wat doe je raar? Hey, zijn jullie er weer? Trap naar boven? Er was nog een trap naar boven. Oh, wacht, ik was beneden. En dat was natuurlijk een trap naar boven. Voel jij je wel een beetje lekker? Ugh. Heb je alles gecheckt? Weet je zeker dat je niet gebeten bent of zo? Gebeten? Nou, eigenlijk nee, maar ik weet niks zeker meer. Maar ik heb het idee dat ik rondjes aan het lopen ben in dit huis. Er was nog ergens een kamer waar... Jongens, hier! Check dit! Wat check hier? Wat hierin zit! Wat is... Spinnenwebben? Oh, wauw! Fucking Rich. Nice! We kunnen dus nou gewoon dingen af gaan zetten. Dit wordt dus echt onze nieuwe basis. We kunnen dit veranderen in een fort. Precies! Het epische fort der fortigheid. Als we het maar awesome. Niet zo gaan noemen, dan ben ik tevreden. Duffy! Nou, nee. Ja? Duffy, kun jij het afzetten? Ja, ik kan dat best. Dat jij dit gaat afzetten buiten? Ja, dat wil ik. Ja, is goed. Ja, oké. Dan gaan wij even kijken wat Dylan nog te melden had. Ga ik aan het werk? Duffy, maar aan de slag. Duffy, succes, jongen. Yes. Ja, dankjewel. Nou, jongens. Is die gozer allemaal aan het doen buiten daar, jongen? Ja, precies. Kom. Laten we even naar buiten. Let's go en kijk buiten. Een veegbeente als die allemaal vervelende dingen aan het doen is, alsjeblieft niet zeggen. Zo, wat zou die dan voor vervelende dingen aan het doen zijn? Nou, ongetwijfeld dingen waar ik dan later weer de schuld van ga krijgen, hè. Oh, ben je weer bezig? Ik het houdt ook echt bezig. Nooit op met jou, hè. Goed bezig. Dylan! Zo, blijven staan, heren. ik ben het zat even, jongens. Al het gedoe, dat die argumenten, de gekke, gestoorde, stomme grapjes van Lars, de stomme idioot. Wapens revelen, nu. Ik heb nu de touwtjes even in handen.
inleveren. Joris, jij ook. Of wil je zelfs een gevecht aangaan met dit ding? En dan zeggen ze dat ik gek ben. Inleveren, Lars. Ja, jongens, even aan de kant. Fuck, doe normaal, Lars. Inleveren. Doe aanvallen normaal. Wat is hier nou weer gaan? Ik zou wel inleveren als ik jou was, Joris. Wij willen nu geen gevecht aangaan. Inleveren. Ook ik dacht dat we een groep waren. Alles inleveren. Nu meteen. We'll be right back.